Het is maas, krekt naar Jalve achten als Margreet Bleker de Sint-Michaelskwallen in Haas binnenstapt. Ze maakt het klaar voor Werendij als juf voor haar verste groep. Groep 5. Als ik morgens binnenkom, doe ik eerst gewoon natuurlijk het licht aan, de computer aan, ik start de programma's op, het digibord zet ik aan. Dan maak ik het planbord klaar, zodat ik daarbij vertellen kan morgens betiet dat er al gedwang in die dag. Ik deel misschien nog een paar boeken uit of wat schriftjes deel wat verbeterd worden moet. En dan gaan we eigenlijk een bakje koffie aan om de dag rustig te beginnen. Goedemorgen. De band komen om kwartier wachten. Voordat de drukte begint, kunnen ze nog even rustig aan. En dan begint de dag. Dat was hem. Goed, jongens, kijk even mee naar het bord. Wat gaan we vandaag doen? We gaan taal doen, spelling, pauze. Na de pauze beginnen we met rekenen. We hebben vanmiddag vanochtend muziek. Ik denk dat als het in het onderwijs werkt, dat dorst echt omdat hij een hart telt, omdat dat leuk viest. En als het iets dorst was heel leuk viest, dan krijg je er ook wel weer energie van. Dus het kost het energie, maar als het gewoon een hele gezellige dag en een leuke dag met de bandhand hebt, dan jouwt het ook wel weer energie. Tegelijk moet je er dan wel in je eentje verzorgen dat een hele klasse bij de les blijft. En dat is wel eens lastig. De hele dag moet eigenlijk gefocust wezen. Ik heb net in dit werk af en toe als ik denk van ik heb minder nachthand. Ik ben wat wurig, ik ga even 2 nachten roer zitten. Dat kan net in het onderwijs. Nee, je moest constant opletten en erbij wezen en focus houden eigenlijk. Maar ja, dat slag het net altijd. Momentje. Jongens. Het is kwartier uit 10. De band hebben een kwartier geskoft. Van de juf bloot er misschien 10 minuten noer, waarin ze even koffie drinken kan met haar collega's. Er is bij haar op Squallen een soort omdenken van de werkdruk van leerkrachten. We zitten samen met z'n allen in een hele stichting naar oplossingen hoe we dat beter dwang kennen. Want we zijn nu in een periode van staken en aandacht ervoor hebben. En soms ook negatieve aandacht, maar we moeten wel weer verder. Dus na 4 oktober, en we zijn er al mee bezig, dan moeten we echt plannen hebben van hoe kunnen we dit beter krijgen. En hoe kunnen we het vak van leerkracht gewoon weer op waarde schatten, zeg maar. Speciaal daarvoor is Expeditie Leerkracht uiteenzet. Het is een groep van zoonmasters en juffen van verschillende squallen van de Bisschop Muller Stichting. Die ploeg wil together met de collega's zien hoe de werkdruk omleeg kan. Oké. Er zit in groep 4 mijlkoor 22 band. Die een had meer omdenken nodig als de oor en dat kan voor een juf wel eens dreig wezen. En potverdorie, hoor ik steeds kinderen praten. Ze houden rekening met elkaar. En als je zegt stil, dan is dat stil. Wij hebben te maken met zo'n soort band in een groep en zo'n soort verschil. Dat is gewoon lastig. En dat is wat voor mij dan wel eens druk jouwt. Is het te dwan om iedereen in het onderwijs te jan wat hij of zij neder gaat? Nee, ik denk net dat dat altijd slacht. Nee, daar moet ik heel eerlijk in wezen. Ik denk dat dat uit het algemeen wel slacht. Natuurlijk zou uit het algemeen wel. Maar er ben ik wel bij die misschien net tot hun rug komen. Om 12 uur is het tijd voor de lunch. Even eten, drinken en tegelijk het jeugdjournaal zien. Meer dan 800 mensen raakten gewond. Daarna kunnen de band even boetenbjatje. Om 11 uur is het skoft weer voorbij. De squaltijd wordt het dan nog 1 uur en 3 kwartier. En steen een skiernis en vaartje op het programma. Dat is het laatste wat we vandaag gaan doen. Net alleen in de werkdruk is een onderwerp dat leerkrachten mij wrakselen. Het gaat ook om de reputatie van haar vak. Ik denk dat wij als leerkrachten wat meer het vertrouwen waarom krijgen moeten. Van ouders, dat wij weten wat we doen, we het beste maar erbij voor. En wij hebben die expertise, dat hebben wij gewoon. Maar ik vanuit de overheid en van de inspectie, wat ik krijg, we moeten alles vers lezen. Alles met voorbereiden wezen tot in de puntjes. Jou is het vertrouwen dat wij weten wat we doen. Roos die hoorde de bel en dacht, stil, dan kunnen we naar huis. Dan is het kwartier en zit de dij voor de band erop. Dat geldt net voor de masters en juffen. Die binnen nog wel even dwaande.
In ieder geval het naaiwerk dus. Dan moeten er vaak nog registraties diend worden als er iets gebeurt in de klasse. Of denk ik de tijden dat de rapporten schreeuwen worden moeten. Of dat er CITO-toetsen al neemt worden. Dan moeten we alle in onze computers al registreren. Maar in 5 is het dan ook van juf Margreet eindelijk klaar. De jas gaat on en op naar huis.